oude tijden herleven, want zo water in de tijdrieden op een boetenbaan. Aanst 1 februari moet het er zuid zijn. Boeten op het ijs, het Chinanoir en de elementen. Een beetje wien is net erg en een beetje rein ik net. Maar laat het net een hele dag zeikwiet wezen, want dat is voor het publiek is dat net leuk. En dat moet het al worden. De reetrieders zelfs, de toppers, haar alle keer thuis zijn te komen. Dus ik en Sven Kramer, niet één wust, echt de paradepaadjes van het Rieden, die zeggen van ja, je moet we gewoon bijwezen. En dan wat is er mooier om de goudhaantjes te zijn Rieden in begin maart. Iedereen roept al een hele tijd dat er wat in de schaatsport moet gebeuren. Nou ja, wij nemen nou weer initiatief toch iets te ondernemen wat denk ik vooruitstrevend is, wat net alledaags is. En ja, uiteindelijk ben indoorwedstrijden heel volle dezelfde wedstrijden. Die bloe moeilijk hingen. En het publiek had het ik wel een keer jongen. Dus het publiek wil weer een keer wat oors. En ik denk dat iedereen zoiets heeft van je moeten we en willen we bijwezen. IJsstadion Tialver in een mooi toernooi mis. Maar ze zijn al enthousiast en helpt daar zijn. Die stelt ik Beert Boomsma ter beschikking. Beert heeft natuurlijk een heleboel know-how op het gebied van ijsmeidjen. En ja, zijn jongen hebben we gewoon nodig. En het is toch wel mooi dat een Tialf, wat puur zang Fries is, dat die hier in Amsterdam ons mij gaat helpen om hier gewoon ik goed ijsdel te lezen. Als de Nederlandse rieders op de Olympische Spelen medailles helden, dan worden ze ook in het Olympisch Stadion huldigen.